Welkom bij de online mini-retraite van Dominicanenklooster Huissen. Vandaag wordt deze begeleid door Jan Korty vanuit de kerk. Middels meditatie en zang neemt hij ons mee richting vreugde. We wensen u een fijne mini-retraite. Hartelijk welkom in deze mini-retraite, die als thema heeft vreugde. Vreugde en zingen. En ik begin met even een mooi zinnetje voor te lezen wat ik tegenkwam in een mooi boek over vreugde. Vreugde is een vorm van geluk die niet afhankelijk is van wat er gebeurt. En dat trof mij omdat ik denk, zingen, en zeker het soort van zingen wat we vandaag gaan doen. Mantra zingen is een vorm van zingen die niet afhankelijk is van of je denkt dat je kunt zingen, ja of nee. Dat zeg ik meteen aan het begin er maar bij, zodat je je uitgenodigd voelt om mee te zingen, ongeacht je eigen oordeel over je eigen zangkwaliteiten. Zingen, ook mantra zingen, kan heel verstild zijn. Dat verwacht je bij een retraite eigenlijk ook. Het kan ingetogen zijn, meditatief. Dat is heel fijn. En het kan ook heel uitbundig zijn. En ik wil eigenlijk vandaag allebei die kanten wil ik de ruimte geven. En we beginnen met het meer verstilde, het ingetogene. Ik ga daar zo meteen wat piano bij spelen. En je zou gewoon even de tijd kunnen nemen om daarna te luisteren. Om adem te halen. Misschien voel je je adem wel iets verdiepen ondertussen. Je hoeft eigenlijk niks. En op een gegeven moment heb je misschien een neiging wel om een beetje mee te gaan neurien. Of nog wat luider mee te gaan zingen erbij. Voel je helemaal vrij. Thank you.
Ik heb zelf eigenlijk iedere keer als ik piano speel of zing of allebei, dat er ook iets van vreugde door mij heen gaat over het feit dat er muziek bestaat. En dat we daarvan kunnen genieten, luisterend ernaar, zingend of spelend. Dus ik ervaar dat echt als een mysterieus geschenk. En ik hoop eigenlijk dat ik je vandaag daar ook iets in kan meenemen in het gewoon maar toelaten daarvan en dat je eraan overgeven daaraan. Ik wil even een stukje tekst voorlezen uit een boek van de Benedictijner monnik David Steindl-Rast. Dat is een man die prachtige boeken geschreven heeft over dankbaarheid, over vreugde. In dit boek beschrijft hij de kloostergetijden en de muziek die daarbij hoort. Het boek heet overigens De Muziek van de Stilte. Het is niet eens meer in de boekhandel op dit moment verkrijgbaar in het Nederlands. Dat komt weer, heb ik begrepen. Daar wordt een nieuwe vertaling van gemaakt. Maar ik lees je even een stukje voor uit een overdruk die ik ooit heb mogen maken. Het leven wordt ons geschonken. Elk moment wordt geschonken. Het enig passende antwoord is dus dankbaarheid. Dat besef dringt vooral tot ons door als de dag aanvangt. En dat is precies waar het gezang van dat uur ons toe uitnodigt. Het is een vreugdevol gezang en een danklied. Het feestelijke gevoel van dankbaarheid en vreugde blijft de rest van de dag in de gezangen aanwezig. Naar welk gezang we ook luisteren,
Er klinkt altijd een diepe vreugde in door, want vreugde is altijd gepast. Zelfs te midden van lijden en te midden van pijn. Vreugde is een vorm van geluk die niet afhankelijk is van wat er gebeurt. Meestal zijn we gelukkig als er iets goeds gebeurt en zijn we ongelukkig als er iets gebeurt waarvan we menen dat het slecht is. We wikken en wegen. Maar vreugde is het van ganser harte gehoor geven aan de gelegenheid die elk moment ons aanreikt. Ze is niet afhankelijk van wat er gebeurt. We denken dat mensen dankbaar zijn omdat ze gelukkig zijn. Maar klopt dat wel? Als u goed kijkt, zult u ontdekken dat mensen gelukkig zijn juist omdat ze dankbaar zijn. Als we dankbaar zijn voor wat ons geschonken wordt, hoe moeilijk en onwelkom het geschenk misschien ook is, maakt de dankbaarheid zelf ons gelukkig. Natuurlijk is zo'n houding moeilijk vol te houden als we plotseling geconfronteerd worden met een beproeving of een tragische gebeurtenis. Maar als we met gemakkelijke dingen beginnen, zal de houding van dankbaarheid geleidelijk een tweede natuur worden. Ik vind het een heel inspirerend stukje tekst, waar ik zelf ook alweer blij van word. Ook door de aansporing in zijn laatste zin over met gemakkelijke dingen beginnen. Dus ik denk, het is ook altijd zaak om zingen met gemakkelijke dingen te beginnen. Om dicht bij jezelf te beginnen. Om te beginnen bij wat vanzelf makkelijk gaat en van daaruit het uit te breiden. En ik wil je meenemen in een lied over dankbaarheid. Ik zal straks iets meer over de betekenis van het lied vertellen. Het is een lied op een Hebreeuwse tekst. Het zijn een aantal regels achter elkaar, maar steeds maar twee woorden. Kozi revaya. Kozi revaya. Straks iets meer over de betekenis daarvan. Maar eerst alleen maar gewoon het genieten van de muziek en van die woorden daarop. Ik ga het regel voor regel voorzingen. En dan zing ik thuis maar gewoon na. Dat was samen regel 1. Dus die doen we nu achter elkaar. Ik zing hem één keer voor. En daarna kun je hem nazingen. Je kan ook meteen meezingen natuurlijk als je wil. Kozi revaya. Kozi revaya. Kozi revaya. Kozi revaya. Probeer maar. De eerste helft van regel 2 is hetzelfde als regel 1, maar de tweede helft gaat omhoog. Ik zing hem een keer voor. Kozi revaya. Kozi revaya. Kozi, kozi, kozi revaya. Je hoort hem al vreugdevoller worden daar, hè? Probeer maar. Thank you.
Goed. Doen we regel 1 en 2 na elkaar, van het begin af aan. Punt van het lied, het hoogste punt van het lied. Dat iets verder omhoog, dan krijg je het volgende. Regel 3 zijn we dan. Così, così, revaia. Probeer maar. Così, così, rust, revaia. En regel 4 is precies hetzelfde, maar het eind gaat omlaag in plaats van omhoog. Ik doe regel 3 en 4 na elkaar. Così, così, revaia. Così, così, revaia. En nu kennen we hem helemaal. Doe hem helemaal van het begin af aan. Het is nog steeds repeteren, maar gooi jezelf er maar lekker in. Dan die revaia. Ja, dan kan die meer stemmig worden. Revaia, revaia. Dan kun je alle kanten op en dan kan je eigenlijk gewoon niet fout gaan. Nou, dit is het lied. Dat gaan we straks dus een tijd lang achter elkaar zingen. En dan zit er een hele kerk bij. Moet je je voorstellen, word je omgeven door het geluid van een hele kerk vol zangers. Nou iets over de betekenis van het lied. Letterlijk vertaald betekent, het is een psalmtekst die we aan het zingen zijn. In het Hebreeuws. En de tekst is, mijn beker stroomt over. Dus het gaat over overstromen, het gaat over enthousiasme, het gaat over levendigheid, het gaat over dankbaarheid, over vreugde. We zullen hem straks zingen met behulp van een cd, waar dit hele volk op staat, dat hele publiek, die hele zangersgemeenschap die aan het zingen is. En bij die cd is een boekje verschenen waarin de volgende tekst over dit lied staat. Così revaia gaat over het soort dankbaarheid dat van binnen opwelt zonder enige verplichting. Niemand verwacht iets van je. Je staat niet in het krijt. Het is geen beleefdheid. En dan is er ineens een moment van schoonheid, van vreugde, van overvloed, van ruimte, van vrijheid. Dat zijn vaak momenten die ons eigenlijk als cadeautjes in de schoot worden geworpen. Natuurlijk, je zult er best iets voor gedaan hebben om daar te komen, maar toch komen die momenten vaak als verrassing.
als genade, kun je ook zeggen. Genade, zei de componist Louis Andriessen ooit, betekent dat je iets prachtigs krijgt zonder er iets voor te hoeven doen. Het gaat hier dus ook om genieten. Ongegeneerd, onbedaarlijk genieten. Van alles wat ons omringt. En ook van onszelf, zonder terughoudendheid. Geniet van wat je eet, drinkt. Geniet zelfs van je verslavingen. Het is zoveel heilzamer om te genieten van zelfs datgene waarvan je vreest dat het niet goed voor je is, of om welke reden dan ook verboden, als je het in de vrijheid van jouw leven toch wil doen, wees dan ook niet streng, maar geniet er ronduit van. Geniet van ieder stukje chocola wat je eet. Proef het helemaal. Neem het helemaal tot je. Geniet van wat je voor elkaar krijgt. Geniet van je talent. Geniet van wat je kunt, ongeacht welke staat van volmaaktheid of onvolmaaktheid je daarin hebt. Dit lied is een en al aansporing om te genieten, te huppelen, te dansen, te schateren en onbedaarlijk te jubelen. Jezelf vol vuur over te leveren aan pure levenslust. Er zijn mensen die erin slagen om die dankbaarheid voortdurend te voelen. Wat moet dat fantastisch zijn? Alice Hurts Sommer was zo iemand. Ze was pianiste en haar muzikaliteit heeft haar in Theresienstadt in leven gehouden. En voor haar zoontje gold hetzelfde. Ze speelde tot aan het eind van haar leven nog iedere dag piano. Tot vreugde van haar buren. In een documentaire die in 2013 verscheen, vertelt ze als 109-jarige over haar leven, over haar ervaringen in concentratiekampen, over muziek en over haar overleden zoon. Iedere zin is doortrokken van dankbaarheid, ook als ze over de gruwelen van de oorlog of de dood van haar zoon vertelt. It depends on me whether life is good. Not on life, on me, zegt ze. Het hangt van mij af of het leven goed is. Niet van het leven, het van mij. En met grote stelligheid voegt ze daaraan toe. God is muziek. Nou, voor we nou zo dat lied lekker een minuut of 7 achter elkaar gaan zingen, ga ik je vragen om even je oog te laten dichtvallen. Even stil te worden. Wat dieper adem te halen. In dat wat dieper ademhalen kun je voelen hoe het met je is. En laat dat gewoon helemaal toe. Je voelt je lijf, je voeten. En adem maar een keer extra bewust in naar je hart. Zodat je als je gaat zingen, je hart kunt laten zingen dadelijk. En kijk dan of je iets in jezelf kunt laten opkomen waar je iets van dankbaarheid over voelt. Groot of klein maakt eigenlijk helemaal niet uit.
iets in jouw leven wat goed gaat. Iets in jouw lichaam wat het goed doet. Een ander mens waar je blij mee bent. De natuur, de muziek. De stilte. En als je iets gevonden hebt, laat je jezelf daar eigenlijk helemaal mee vol lopen. Je ademt het in en je ademt het uit. En als vanzelf, of misschien wel niet als vanzelf, maar dan toch, ga je erbij glimlachen. Dus je hele gezicht gaat glimlachen. Het kan in het begin een beetje vreemd aanvoelen, maar doe het toch maar. Ga maar glimlachen. En stel je maar voor dat al die andere mensen die nu aan het kijken zijn, ook aan het glimlachen zijn. En die glimlach laat je uitspreiden over je hele gezicht. Je glimlacht van oor tot oor. Je voorhoofd doet mee, je wenkbrauwen, je ogen. Als je er even uitgaat, kun je stiekem even naar mij kijken. Lichaam gaat meeglimlachen. Al je organen gaan meeglimlachen. Als je ademt dankbaarheid in en je ademt vreugde uit. En als iemand je nu zou zien, zou hij vanzelf mee gaan glimlachen. Stel je maar voor hoe om jou heen zich een hele kapel of een hele kerk of een hele mooie ruimte zich vult met allemaal glimlachende mensen. En die hebben echt zin om te zingen. En nog heel even en dan mogen ze ook zingen. Cozy Revaya, mijn beker stroomt over.